Yo, van nou, ik bedank wel deze video van. Hoe heet deze surf ook alweer? Moviepark. In deze aflevering gaan wij. In een spookhuis van It, Mummy en Noem maar op naar de intro. En de maan schijnt hier mooi naar binnen. Oké, we gaan. Er gebeurde iets net iets heel grappigs. Ik zal het nu even laten zien aan jullie. Namelijk in de labyrint. Ofwel. En je moest namelijk een paar stukjes vinden, maar die konden de mensen niet heel veel vinden. Niet goed vinden, dus. Kijk wat in het gebeurt. Oké. Even kijken allemaal. Dankjewel en zo. En dat is eigenlijk best wel grappig eigenlijk, want ja, ik had het zo niet even verwacht, maar we zitten nu in de server en ik doe even de audio server. Ik hoop dat ik die aan heb. Ja, die heb ik al aan. Oké, let's go. In de server. We gaan naar It toe. It kennen we allemaal van. Ja, It, Itje. It. En kreeg deze dingen toen. Candy Core. En dat soort dingen. We gaan erin. Ik doe even mijn ding even op normaal. Zo. Hallo. Ik moet even wat eten. Die niet op moest eten, maar ja. Oepsie. We wachten op meneer. Terry, Toki. Kijk, ik kan allemaal scannen, mensen. Pak de telefoon erbij. Scannen. Zo, op. Kijk, scannen maar, mensen. Maar waar wachten we nu op? Want ik weet niet helemaal wat de bedoeling is. Jongen, gast, ik heb niet de hele avond. Dit is van It, dat ken je allemaal in de film.
gas man. Maar wachten we op, vent. Dan nee, man. Dit ziet er ja, dit ziet er wel eng uit. Dat is een eetgeluidje, dat kennen we allemaal. Dat, dat kijken in je gezicht, dat is. Holy shit. Oh ja, deze scène. Oh mijn god. Dat gezicht verandert dan in It. Weet je nog? Maar waarom zie ik geen bewegende beelden dus? Terwijl ik wel de risicospec aan heb. Ja. Godver! Hou op man! Holy shit! Holy shit! What? Holy shit, man. Oh my fucking god, dat was zo eng. Tief op, man. Oh my fucking... Nee. Ah! Oh man. Dit is niet cool. Dit is niet cool. Ah, deze. Ja. Ah, Josie. Hou op, hou op. Hou op. Hou op, hou op. Hou op, dit is niet cool.
Ah, Jezus. Al de riolen. Jongens, ik moet wel bijkomen. Deze huis was niet leuk. Nee, dit huis was niet leuk. Maar wel fucking cool. Echt fucking cool, echt waar. We gaan naar het volgende huis. We gaan hier naartoe, de Sol. Maar die moet volgens mij ook dood en doodeng zijn. Maar we gaan het wel doen. Kijk, deze had er eens in open. Terrifica, ik weet niet wat het is. Sorry. Sol. Oh god. Ik zie die gezichten al alleen wel van Sol. Dat... Jullie hoorden mijn reactie net in It. Die was niet... Ik was echt bang, jongens. Hoi. Ja, kat. Wanneer is hij helemaal gek geworden? The life of dead. Maar jongens, die attractie van It, die was echt doodeng. Nu wel. It vind ik zelf een leuke film, maar die scènes in die spookhuis vond ik echt dood en doodeng, maar wel goed. En cool gemaakt. Laat het eerlijk zijn. Mijn code is bijna op, ik weet het. Hier hebben we cola van de Jumbo, 65 cent. Hartstikke lekker. Even likkie, niet likkie. Lees maar wat hier staat. Onder de 10 jaar mag niet. Ik zou meer onder de 16 jaar doen, want die attractie van It vond ik echt doodeng. Maar wel goed. Ik denk glimt het helemaal. Cool gemaakt hoor. Iedereen QR-code. Bam. QR-code voor om ergens naartoe te gaan. De chronic check-up. Je mag doorlopen, Victor.
Wachten duurt lang. Fucking did it long. Ik zit even te vertalen wat in de reactie staat. Maar die film, die muziek en het klopt allemaal. Ik ga geen reeds verstaan wat er staat. Sorry voor de delay. You will enter soon. Sorry voor de vertraging dat hij binnenkort binnenkomt. Oh, geen probleem hoor, geen probleem. Ik heb nog nooit song gezien, maar deze muziek ken ik wel ergens van. I want to play again. Aha, die film. I want to play game. Oh,
Jezus, wat was dat? Maar ik heb het nooit gezien, dus je weet het niet echt helemaal toppen. Allemaal varkens hier aan hier. Ook niet helemaal. Life or die. Make a choice. Hallo. Vivre ou mourir. A vous de choisir. Life or death. Leven of dood. Voor mij, ja, dit is wat van een beetje net als wat je eigenlijk. Moet ik daar niet langs? Oh, hier langs. God, ik zit al te kijken van waar moet ik heen, maar... Oh, hier een afgebrak. Ik ga even de... Zet even moody zetten, omdat... Zie ik het ook echt fucking moeilijk. Deze ken ik wel ergens, want dat iemand zijn benen eraf zaagt. Game over. Oh! Fuck off. Oké, okay. Dat was hem. Dit was ja. Deze attractie. Even wat eten. Mr. Keys, die ken ik wel eens van. Zo. Noem die. Saul, hij is Conjuring en Harry Potter. Is de Conjuring? Daar gaan we nu in. Op het grind. Het grind, hè? Het grind mooi. Hallo. Oh. Nou mensen, Constantine heb ik eerder gekeken. Dat is een mooie film. Ik vind het zelf wel een goede film. Oh. Ah ja, deze scène, ja. Hey, Annabelle.
You didn't? Oh nee. Sorry. Ik dacht alweer dit hem, maar nee. Annabel, ja. Die ze dan op zo. Oh! Jeetje, kom weer dat gezicht voorbij. Ah ja. Annabel, Action 62. Ik weet niet meer hoe die heette, maar hij had in ieder geval een naam. Ik zou dat moest ik iets in laten zetten. Oh. Holy shit. Die schrok ik echt van. Van die onverwacht. Nee, hou op. Hou op. Hou op. Oh nee, die vind ik echt eng. Die vind ik echt eng. Oh my god, die vond ik echt eng. Die vond ik echt eng. Oh, die vond ik echt eng. Oh god. Is dat nou Michael? Volgens mij is dat Michael. Annabel Mullins. Hallo. Oh, we kunnen geen foto maken, helaas. Oké. Okay. Doei doei. Fijne avond. Maar dit. Annabel Mullins. Ja, ik kan geen Engels, sorry. Maar. Je dit ook gesproken, hè? Want het, volgens mij moet dit. Halloween zijn. Van Michael. Wie kent dat niet? Ik in ieder geval wel. DJ Bobo. Bobo Bo. Bobo. Okay. Eerst doe ik niet meer. Die doe ik niet nog een keer. Die was één. Pollo. Die was echt doodeng. Maar wel goed. En dit dan, wat is dit dan? Camp. Oh, dat komt nog. Carnaval. Croatian Shakers. Want hij had net ook een show en die was ook ook een horror show, maar ik vond het leuk. Hou je van? Omdat het gewoon saai is, het hoort niet bij horror. Maar vooral niet op Pepak, maak het echt zijn. Harry Potter, wat staat hier? Opening tomorrow, die gaat morgen open dus. Maar ik snap niet waarom hier ineens Michael staat. Dat moet toch ook een attractie zijn, toch? Eigenlijk wel. Maar er staat helemaal niks bij. Wat? Ik klopt er geen range van. Maar eerlijk is eerlijk,
De spookhuizen zijn hier echt goed. Wat hebben we hier? Oh, dat is ingang weer. Of niet? Overpark. Expositie. Wat dan? Dan ga je tegen een moviepark. En gaan in. Ja mensen, hier begonnen we nou, hier begonnen we niet echt, maar ja. In de vorige video wel, die ik had gemaakt. Maar die ging een beetje mis. Dit was de aflevering. Bedankt voor het kijken. Laat natuurlijk een duim achter. Abonneer het kanaal beneden. Abonneer het kanaal beneden. En ik zie jou tot voor deze nieuwe video. Moehaha Halloween. Tot morgen. Moehaha Halloween.